als apothekersassistent, ik heb een eigen massagepraktijk. Dus ik heb mijn vrije dagen en mijn praktijkdagen. Dat is gewoon 2 banen. Ja, hobby en werk. Maar hobby is ook mijn werk ook. En hobby is masseren. Ja. Hij is ook een opleiding voor gehad. Ja, de verschillende cursussen, ja. En wat voor soort massage geeft ze? Ontspanningsmassages. Met of zonder happy ending? Zonder natuurlijk. Ja, dat weet ik toch niet? Nee, kom nog, dat doen we niet. Nee, maar dat is een hobby. Dat is ook een passie. Ja. En wat is dan de grootste voldoening als ze mensen echt in een totale staat van ontspanning kunnen krijgen? Ja, en dan kan ondersteunen in de dingen die ze nodig hebben op dat moment. Dat het dan ook het meer is dan ontspanning en ook advies geven in de dingen wat ze op dat moment nodig hebben om weer het vooruit te kennen en het leren. Dus, maar zien er bijvoorbeeld jullie die bijvoorbeeld een ongeluk hebben gehad en last hebben van spierspanning of van mensen alles, die in een stressvolle situatie werken of... Van alles, fysiek en emotionele klachten, ja. Maar dan is ze eigenlijk, als ik dat zo huur, dan is ze meer dan alleen maar de masseuse. De masseuse, ja. er is ook een protelui dan ook tegen dit. Ja. Als hun dat vinden dat ze dat nodig hebben, dan wel, ja, dan mag dat, ja. Kijk, ik ben niet de therapeut in die zin, maar ik ondersteun hun wel in de dingen die ze nodig hebben, ja. Dan krijg je denk ik ook wel eens dingen op de af dat ze is van, of dat ze misschien denkt van, dit gaat wel heel ver, dat mensen echt heel hard uitstorten. Ja, maar dat mag. Daarvoor ben ik ook. Ja? Omdat het neven het masseren mocht er ook meer gebeuren. En daarbij kan de massage dan ook een dieper werkend effect hebben. Dan ben je eigenlijk... Ja, ik ben ook helend bezig op dat moment. Ja? Ja. En dat is ook goed verstaan in de praktijk, ja. Als ze nou zoiets mogen kiezen, hè, tussen apothekersassistenten en van die hobby, het masseren, die beroep maken, dan probeer ik wel langzaam dat paard te volgen, ja, maar dat gaat niet in één keer. Nee, dan moet een bepaalde naam opbouwen. Want gaat dat ook, zoals mensen dus zeggen, van de mond-op-mond reclame is de beste reclame? Ja, maar ook wel via Google en Facebook. Dat zijn wel de social sites die daarin metwerken. Werkt dat tegenwoordig beter dan gewoon een internetpagina, de social media? Weet ik niet. In mijn geval denk ik dat het allebei wel werkt. Want als ik zie hoeveel nu ook via Google of gewoon wat zich rondspreekt naar me toe komen. Dus het zijn leuke dingen erbij die erin met kunnen helpen. Het zijn toch vaak de ervaringen van lui die zich rondspreken en dan zegt van, dat moest dan eens een keer her gewoon. Dus. Apothekersassistenten is natuurlijk iets totaal anders. Ja. Want in een apotheek, ik kom ook wel eens in een apotheek en dat is echt, dan moest het toch best wel doorwerken. Dan leed het tempo redelijk hoog. Want er komen, god weet hoeveel lui aan de balie om grij te halen. Dus daar heeft ze niet echt tijd om echt een preutje te maken met mensen. Jawel, dat eigenlijk toch ook wel. Dat is wel de bedoeling. Want het is niet de bedoeling dat alles maar over de balie gaat. Het is wel juist om die lui de aandacht te geven en ook door hun de ondersteuning te bieden. Mensen dat nou? Ja, dat is wel nog steeds... Dus die werken in een apotheek wordt dat nog wel kennen? Ja, maar dat is ook het beleid hoe ze overhergen. Dat ze veel meer klantgericht ook gaan werken. Om de lui ook te ondersteunen in hun medische geschiedenis en wat op dat moment ook speelt. Kijk, niet iedereen sluit daarvoor open of we hebben een druk of dit of dat, maar toch zeker de oudere lui die dat toch wel fijn vinden om hun vooral nog even kwijt te kennen. En ik vind dat mocht ook wel een luisterend oor in zijn. Ja, want oudere lui kennen tegenwoordig al volgens mij nog maar op zo weinig plaatsen hun verhaal kwijt. Daarom juist, ja. En het tempo is al zo hoog voor mensen zoals tegen ik al. Hebben we soms moeite met het tempo van onze maatschappij beter bijna. Ja. Ik denk dat het voor oudere mensen alleen maar lastiger wordt, toch? Ja, ik denk het wel met veel dingen. En zeker als ze nog maar alleen zijn of weinig contact met familie hebben. Of kinderen die verder weg wonen. Dan hebben ze er nog maar weinig lui waar ze contact met hebben. Heeft zich dan een baas, de apotheker zelf in dit geval? Of is het een vrouw? Een vrouw, ja. Een vrouw? Ja. Die zoiets heeft van het empathisch vermogen heeft om het personeel bewust ook in die richting te dirigeren van luister. Het gaat erom dat de medicatie op de juiste manier bij de juiste mensen terechtkomt. Ja. Daar moet je gerust de tijd voor nemen. Ja, maar ik denk eigenlijk bij iedereen wel. Juist omdat het allemaal zo wie noemt ze dat? Ik kom even niet op het woord, maar juist die aandacht daarvoor is wel belangrijker om meer klantgericht te gaan werken, ja.
Komt ze Dat dan is wel eens situaties tegen dat ze denkt van ik geef nou medicatie aan immers, maar het probleem is misschien groter? Stel nou dat ze zoiets signaleert, hè? Geeft ze dat dan bijvoorbeeld, koppelt ze dat terug naar die baas, in dit geval de bazin van die mensen hebben nou medicatie en dat is meer eigenlijk, ja, het is symptoombestrijding, maar de werkelijke oorzaak ligt dieper, moeten we er niet iets meer mee doen? Ik denk dat dat voornamelijk onderling dan de apotheker en de dokter is. Toen kennen ze inderdaad wel dingen signaleren, maar of het dan... Kijk, het is niet mijn taak of de assistentenstaak van hij weer gewoon dat veranderen. Ja, want de dokter is altijd de verantwoordelijke daarin. En waarom heeft er die keuze gemaakt? Dus, maar dat kent ze wel in met adviseren of in met denken. Precies. Maar ja, ik weet niet of dat heel vaak voorkomt. Dus dat weet ze niet? Of zich wel eens wat teruggekoppeld is naar die bazin en dat de bazin dan terugkoppelt naar de huisarts? Jawel, maar het is niet dat het heel veel gebeurt of zo. Ja... Ik denk dat het eigenlijk afhankelijk van de situatie is. Het is niet dat bij iedereen wat zoveel medicatie heeft dat het allemaal op dat die dat allemaal hebben. Maar het komt wel voor, ja, dat wordt wel in metgedacht. Ja, dat is ook eigenlijk de taak wel van de apotheker om daar toezicht op te hebben. Van hey, wat gebruikt die persoon allemaal van medicatie. Maar ja. Ben je altijd al zo'n mensenmens geweest? Ik vooral met therapieën bezig zijn, dat vind ik wel leuk. Ja. Ik heb ook eerder fysiotherapie gestudeerd, maar niet kunnen afmaken en psychologie ook. Dus ik ben wel therapiegericht, ja. Ja, dat is wel wat ik ga doen. Of jullie kunnen begeleiden of kunnen leren. Mensen helpen eigenlijk? Ja, ook ja. Maar vooral inderdaad om zich te kunnen leren en de kennis door te geven en te delen. Waardoor ze zelf ook wel verder kennen. Klinkt bijna als ziende spiritueel. Ja, maar ook dat, ja. Ja? Ja, dat ben ik wel heel erg, ja. Of in ieder geval wel mee bezig. Ja. Op welke manier? Luister ik bijvoorbeeld dat eerder mensen een gids heet of zo? Ja? Ja? Ja, want die contacten heb ik ook, ja. Zien dat mensen die ze in het verleden gekend hebben? Of misschien juist wel niet? Het zijn nog heel veel energieën. Ja, ik ga al in termen van energie wat dat betreft. Het zijn eigenlijk niet het overleden lui in die zin. Maar ja, alles bestaat uit energie. En als ze door in groeit, en ik heb er ook een aantal opleidingen voor gedaan en ook nu startende weer met een andere opleiding, dan groeit ze erin in die vermogen qua zintuigen en dan kan ze dat waarnemen. Komt ze wel eens in situaties dat ze zich er heel erg voor openstelt en dat er soms ook wel eens te veel binnenkomt aan energie, dat ze overprikkeld raakt of zo? Ik gelukkig niet, er zijn lui die dat wel hebben inderdaad. Ja. Maar ik moet afkloppen dat ik merk het pas als ik er bewust mee bezig ben. Dus ik moet me er eigenlijk op gewoon afstemmen. Maar er zijn inderdaad lui die kunnen door de stad lopen of die zijn ergens en die werden dan overprikkeld door informatie. Maar dat heb ik gelukkig niet. Dus wat zijn die momenten waarop ze zich dan... is dat meditatie of is het gewoon... zien het korte momentjes? In mijn praktijk pas ik dat ook toe. Maar ook inderdaad als ik me erop afstem met de persoon waar ik dan mee bezig ben op dat moment. Dan krijg ik die informatie door of kan ik dat waarnemen. Maar het is meer dan alleen dat. Voor mij is het ook het spiritueel zijn. Heel veel mensen denken van het is allemaal abracadabra en heel zweverig gedoe. Maar voor mij is het niks meer dan die eigen groei en ontwikkeling als mens zijnde. En doordat ze doorin groeit en doordat die zintuigen ook sterker werden, kan ze inderdaad meer waarnemen dan wat voor het fysieke oog waarneembaar is. Of misschien meer horen dan wat ze zo met die fysieke oor kan horen. Dus dat is voor mij ook spiritualiteit. Het is niet alleen maar wat heel veel jullie denken van dat is dat. Maar het is dus eigenlijk, ik vind het zelf, het is dus heel erg hier zijn. En weten wem ze bus en hoe ze mee bezig bus en wat zijn de lessen hoe ze van te leren hebben. En daardoor groeit ze weer. En dat is eigenlijk de grootste truc, hè? Dich in een status brengen waarin ze echt heden is. Mm-hmm. Nee, truc gewoon, niet vroeg gewoon, maar echt vooral ook in het heden. Ja, ook het aarde bij de voeten op de grond. Ja. In hoeverre ben je veranderd sinds je dich er meer mee bezig bent gaan houden? Ja, wat is veranderen? Je komt wel steeds dichter bij zichzelf. Want dus, tenminste in mijn geval, ik heb heel veel, vooral in relaties, bepaalde lessen van mogen leren. En dus daardoor ook vanuit jongs of zijnde
heb ze bepaalde, ja, ik noem het maar maskers best te gaan dragen om zich toch gaat sterker voor te doen of ja, iets in die richting. Maar op een gegeven moment, naarmate ze meer die lessen gaan inzien en het bewustzijn van hey, wat gebeurt hier en wat moet ik hiervan uit leren. Dus uiteindelijk vallen steeds meer maskers af, waardoor ze ook steeds dichter bij zichzelf komt. En dat merk ik steeds, ja, dat merk ik heel erg. Is wel, mensen zou je dan ook kunnen zeggen van ja, maar als al die maskers vallen, dan stelt ze zich wel enorm kwetsbaar op. En dat maakt zich ook weer gevoelig voor misbruik door andere mensen. Nee, want dat zijn uiteindelijk ook de lessen. Door in wordt ze ook dus sterker. En hoe mooi is het als ze puur zichzelf kan zijn? Uiteindelijk dan. Leer ze mensen dan ook eerder die ze tegenkomt, leer ze die dan ook eerder doorgronden in de zin van dat is er een met masker, dat is er een met masker. Ja, eigenlijk wel, ja. Niet iedereen, want het is ook sommige lui die kunnen zo sterk een masker op hebben dat ze het nog niet eens in de gaten hebben. Maar dat leer ze het wel eerder herkennen, ja. Kan ze zeggen op welk punt dat ze op dit moment in die leven is met zichzelf hebben leren kennen? Of kan ze dat eigenlijk nooit zeggen? Eigenlijk nooit, want in mijn kennis die vanuit ik weet, zolang als dat ik leef, zullen ze dit blijven doen. Er zullen altijd nieuwe thema's aan bod komen waar ze aan mogen werken. En ik zie het ook zo, omdat ik dan ook bepaalde opleidingen doe. Dus ik help mezelf, ik werk aan mezelf. Maar door de kennis die ik opdoe, is het ook wel levenservaring en kennis die ik weer door kan geven. Ja. Dus het is iets wat eigenlijk altijd blijft doorgaan. Dat kun je eigenlijk, ja. Ze hebben me ooit gezegd, als ze eenmaal het spirituele paard bewandelen, kent ze er eigenlijk niet meer van af. En ergens is dat ook wel zo. Je kent ze wel een bepaald uitstel aanvragen in de zin van, nu is het me allemaal te heftig, even nu niet. Maar uiteindelijk wil zich doorgroeien, zul zich ook door de dingen heen moeten. En het zijn echt, ja, hoe noemt het, pieken en dalen. Dus op het moment dat ze hoog zit, dan kun je waarschijnlijk weer een nieuw thema aan of een nieuw les of hoe ze weer moest leren. En zo ga je ze eigenlijk iedere keer weer verder. Dus ik zit nu ook in een bepaald thema, maar wat hier nog komt, ja, ik weet het niet. Misschien heb ik een aantal jaar rust en dan begin. Dat kan ze van tevoren niet zeggen, maar het is wel iets wat door blijft gaan. En eenmaals dit de signalen negeert of niet nergens gaat met wil doen, dat zal ook met moeite verder komen of weerstand ervaren. Of, ik wil niet zeggen dat alle lui die depressief zijn of in een burn-out zitten, dat die niet naar zichzelf durven te kijken, maar dat zijn wel vaak de redenen dat ze juist op die momenten moesten zelf reflecteren, want in die stukken zit hoe ze kunnen leren en hoe is het misgegaan. Ja, leren gewoon met die valkuilen. Ja, precies. Het zijn aandachtspunten om te leren om weer verder te mogen gaan, dat dat niet nog eens gebeurt. En dat is voor mij spiritualiteit, groei en ontwikkeling.